Goedenavond, het is zaterdag 28 december. Welkom, fijn dat u kijkt. Straks het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws, maar eerst het nieuws van vandaag. Vuurpijlen, sierpotten en knallers worden massaal ingeslagen in Zierikzee. Overal in Zeeland is de vuurwerkverkoop van start gegaan en de klanten trekken er graag de portemonnee voor. We geven ongeveer per jaar iets van tegen de €200 uit aan vuurwerk, ieder jaar. Ongeveer €200. Gelukkig kan ik het me veroorloven en anders zou ik het ook niet doen. Want je knalt het toch weg, het geld, zo simpel is het. In verband met de veiligheid is het meegeven van een aansteeklont en een vuurwerkbril dit jaar verplicht. Zodat er minder risico is op oogletsel en het lont is eigenlijk om te stimuleren dat de mensen het vuurwerk veilig aansteken. Dus met een lont om ook daarmee het risico op ongelukken kleiner te maken. Dat ga ik wel gebruiken, ja. Ja, je ogen zijn natuurlijk kostbaar, hè? Ik vind het niet nodig. Ik heb het mijn hele leven al zonder gedaan, dus dat gaat vast lukken. Alleen bij de kinderen staat veiligheid wel voorop. Aanstekers, dat vind ik niet zo fijn. Lonten vind ik fijner. Toch moeten de dozen nog even gesloten blijven tot dinsdagavond 6 uur. Want pas vanaf dan is het tot 2 uur 's nachts toegestaan om vuurwerk af te steken. Hier komt de nieuwbouw Cornelia. En die wordt anders dan de oudbouw. Ja, die wordt heel anders. Woonzorgcomplex Cornelia in Zierikzee heeft zijn beste tijd gehad. Daarom start volgende maand de bouw van 93 nieuwe appartementen. Die komen hier op de voormalige hockeyvelden ten noorden van Zierikzee. Het hele gebouw krijgt ongeveer de vorm van een kreeft. Het is echt een kreeftvorm geworden, zodat alle appartementen hun voor- en achterdeur hebben. Door alle appartementen op die manier te bouwen krijgen de bewoners de nodige privacy. Maar er zijn ook gemeenschappelijke ruimtes. Ze kunnen bijvoorbeeld naar de muziekkamer waar een piano staat, waar muziek wordt gemaakt. Ze kunnen bijvoorbeeld naar de werkplaats waar ze lekker activiteiten kunnen doen. Het oude Cornelia wordt te zijner tijd gesloopt. Voor het nieuwe complex is nog geen naam. We roepen dan ook iedereen in de buurt op Schouwen op om mee te denken over een nieuwe naam. En die kunnen mensen inleveren voor 1 januari via naam@alevo.nl. De uit Terneuzen afkomstige Wesley Kolen kreeg 2 jaar geleden een burn-out. Het fotograferen van zijn directe omgeving heeft bijgedragen aan zijn herstel. En het heeft zelfs geresulteerd in een fotoboek. Ik ben een heel ander mens geworden. Positiever, ik sta sterker in mijn schoenen. Ik weet nou wat ik wil. Ik weet nou waar mijn kansen liggen. En ik ga daar nou gewoon voor. En dat is toch het positieve wat een burn-out ook kan brengen. Een fotoboek, om toch een periode eigenlijk af te sluiten, positief af te sluiten. Met heel veel mooie herinneringen uit toch wel een zeer moeilijke laatste 2 jaar. En ik vond het dan daarom toch wel tijd voor een boek. Dit is het mooie bewijs ervan dat je echt dingen kan bereiken in het leven als je er echt gewoon je eigen voor zet. En dat je ervoor gaat. En dat een burn-out niet altijd negatief hoeft te zijn, maar dat het je ook positieve dingen kan brengen. Ondanks dat hij met alle foto's wel wat heeft, is er een aantal foto's hem erg dierbaar. Dat is onder andere toch wel deze. Dat heeft mij gewoon heel veel rust gebracht, vooral als ik hier zo ben. Het is gewoon lekker eventjes weg en het is een stukje, het is niet ver buiten Terneuzen, maar het geeft je toch even lekker die rust. Je kan hier even lekker uitwaaien, er zijn hier niet superveel mensen rondom je. Je komt hier echt gewoon tot rust. In de Zeeuwse documentaire-week vanavond De Laatste Getuigen. 8 getuigen van de Tweede Wereldoorlog vertellen over hun oorlogservaringen. Onder wie Leonard Becu over zijn werk voor het verzet. Maar die schreef gewoon een brief. Was er één wat met je en de hond die is weggelopen en we hebben dat gegeten. Dan had ik een flesje met spul. En dan wreef ik dat in met dat vloeistof. En dan kwam de echte vragen naar voren. En daar heb ik tekeningetjes van gemaakt. En op geantwoord allemaal. Hè. En dan schreef hij weer terug, vernietigt het. En Becu deed het niet. De Laatste Getuige wordt vanavond nog uitgezonden om 20:30 en 10 uur.
Wereldkampioen Mathieu van der Poel doet niet mee aan de komende editie van de Vestingcross in Hulst. De winnaar van de 3 edities tot nu toe richt zich na het WK veldrijden op 2 februari op de voorjaarsklassiekers op de weg. Dat betekent dat de Vestingcross, die op 16 februari op het programma staat, de komst van Van der Poel dit jaar kan vergeten. Voor voetballer Godfried Roemeratu uit Oost-Soeburg was 2019 het jaar van de doorbraak. De 20-jarige middenvelder van FC Twente maakte zijn debuut in de eredivisie en werd met 12 basisplaatsen een vaste kracht bij de Tukkers. En daar had de bescheiden middenvelder niet op gerekend. Ik had niet verwacht dat ik al snel in de basis zou spelen. Nou, gelukkig is dat wel gebeurd en daar heb ik hard voor gewerkt en dat is nu eindelijk uitgekomen. Op 14-jarige leeftijd verruilde Roemeratu de JVOZ voor de jeugd van Twente. De overstap van Zeeland naar Enschede ging in eerste instantie niet van een leien dakje. Een andere omgeving, andere mensen en andere school toen. En dat was allemaal heel erg wennen op het begin. Ik hou er natuurlijk van om in een veilige omgeving te zijn en dat was dat toen niet. Maar ik heb het volgehouden. Nu hij een vaste kracht is bij Twente, kijkt hij ook al voorzichtig naar de toekomst. Barcelona zou natuurlijk ultiem zijn. Ja. Maar, samen met Frenkie op middenveld. Ja, dat zou helemaal mooi zijn. Ja. Maar ik zie wel waar het eindigt. Ik doe elke dag mijn best en kijk wel waar ik kom. We hadden vandaag veel bewolking en die bewolking bleef ook lang een hoofdrol spelen. Al was er ook wel een flats zonnetje zichtbaar, met name ten oosten van de lijn Terneuzen-Zierikzee. Vanavond en vannacht is het rustig en we krijgen steeds meer opklaringen vanuit het oosten, waardoor het meer landinwaarts flink kan afkoelen tot wel -2 of -3 graden. En vlak aan zee blijft het bewolkt en daar zakt de temperatuur niet verder dan 1 of 2 graden in de plus. De wind is zwak uit het zuiden. En daar waar het gaat vriezen, kan er vannacht mist gevormd worden. Morgen krijgen we na het oplossen van de mistbanken een erg mooie dag met zonnige perioden. En het wordt overdag circa 6 graden bij een wat toenemende zuidenwind die matig wordt. En dat is windkracht 4. De laatste dagen van het jaar verlopen droog en zonnig met temperaturen zo rond 7 graden. En in de nachten blijft het overwegend vorstvrij. Tijdens de jaarwisseling blijft het droog, maar het wordt wel mistig. Tot zover het nieuws van dit moment. Maar wat gebeurde er nou deze kerstweek verder allemaal in Zeeland? Zometeen het weekoverzicht.